Wat ik heb gekregen zijn skills en twee handen. Waar ik in een hand om draai, veel meer verander. Ik zat gesloten. Tussen die vier muren. Hier, ja. En nog steeds ben ik gesloten. Ik gluur nog steeds bij de buren binnen. Creativiteit. Schoot me te binnen. Ik stuur me geestvrij uit om de vrijheid in mijn ziel te innen. En niet nadenkend blijf ik dingen verzinnen. Want die behoeftes en verlangens werden steeds lastig te bedwingen. Op zoek naar liefde bracht het ook de nare dingen. Ik ben vrij in mijn hart. Een mooie plek om te beginnen. Want zolang de ritme klopt, wordt die prop een stop van binnen. Stel, jij bent publiek. Stel, jij bent publiek. Wat vind jij interessant om naar te kijken? Je gaat me roepen? Ja. Welke vind jij interessant om naar te kijken? Ik ben Romeo, dat is Julia. Julia, ik hou van je. En ik wil alleen maar bij jou zijn. Ik wil alleen maar bij jou zijn. Alleen bij jou. Plaatje 1, plaatje 2. Julia, ik hou van je. Ik hou van je. Ik wil bij jou zijn. Ik wil bij jou zijn, alleen wij met z'n tweeën. Ik wil bij jou zijn. Ik wil bij jou zijn. Alleen bij jou. Alleen bij je papa's. Waarom? Omdat zij ze ook wel tegen, maar jij wil naar haar toe gaan. Dat is een conflict. Conflict. We hebben alles gehad. Dat maakt het wat het publiek denkt van, fuck, gaat het hem lukken? Shit. We weten allemaal dat Romeo altijd doodgaat. Elke Romeo en Julia gaat hij dood. Hoe vaak wil je niet dat hij niet doodgaat? Dan denk je, nee, zijn moeder, hij komt niet dood. Je weet dat hij doodgaat. Ja. Maar dit maakt het waarom je elke keer weer naar Romeo en Julia blijft kijken. Dat je toch hoopt van, fuck, gaat het hem dit keer wel lukken?